dan naar waar het vandaag allemaal om gaat. Vodafone Live. Goedemorgen, lieverd. Ja, daar zijn we weer. En waar gaan we naar binnen, Lilian? Vodafone Live today, jazeker. Vodafone Live is een geheel nieuwe, zeer vooruitstrevende manier van mobiel communiceren met behulp van beeld, kleur en geluid. Meneer, weet u dat wij vandaag V-Live introduceren in de pers? Vodafone gaat live, oftewel wij introduceren vandaag Vodafone Live. We zijn ervan overtuigd dat met de introductie van Vodafone Live wij onze klanten een nieuwe totale beleving op mobiele communicatie bieden. So happy, I'm so happy! You too! Yeah, of course! You want to know what it is? Oh, absolutely! Nou, dan zet hem in de tweet en kom met en dan moet ik u vertellen. Vodafone Live is een totaalpakket waarbij de bestaande diensten, zoals spraak en sms, bekend, zijn aangevuld met een breed scala van geheel nieuwe multimedia applicaties. We hebben ons model meegenomen, €500 per uur. Omdat jullie vrij basic gekleed zijn, dachten wij, nemen wij Daniel mee om een beetje kleur in het geheel te brengen. Bingo! Ja? Nou, en dan mogen jullie nog eventjes op de bank met Jos, want dan gaat Jos even uitleggen wat het eigenlijk is. Vooral het maken en verzenden van kleurenfoto's met de ingebouwde camera is natuurlijk super. Zo, kijk eens, daar ben jij. Dat is schrikken, hè? Ja. Met Vodafone Live kan je foto's maken, versturen en ontvangen, het zogenaamde MMS. Wat is MMS? Ik kort het af, dat Engelse term, daar word je zo moe van, hè. Ik zeg gewoon, mijn maatje screenen, let op. Wat een Hey jongens, kijk eens. Mag ik eens kijken, buurman? Ja. Nou, kijk. Even lachen, vakbroeders onder elkaar. Zo is dat. Mijn emmetje in. Het emmetje. Ja. Ben ik dan blij? Ja, ik ben blij. Ik wil ook zo'n toestel. Heb je toegang tot informatie en entertainment via bestaande en nieuwe exclusief voor Vodafone ontwikkelde sites? Kun je contact houden door e-mail te kunnen ontvangen, versturen en uitlezen? Kan je eens chatten? Kan je laten horen hoe je je voelt door een breed scala aan hoge kwaliteits polyfone ringtones? Als je vol op dit leven staat. Hey, dit klinkt wel cool. Ja. Ah, dit is wel oké. En kan je superieure 2D en 3D games spelen, waaronder ook Java games. Zullen we spelen? Space Invaders? De introductie van een sterk merk. Vodafone Live wordt er ook niet alleen voor onze klanten hier in Nederland geïntroduceerd, maar vandaag ook bij Vodafone klanten in Duitsland, Engeland, Ierland, Spanje en Italië. En later ook in Portugal, Griekenland, Zweden, Australië en Nieuw-Zeeland. Now is good. Vodafone Live. Yes, sir. It's going to be a big party in here. I want to see everybody move on the dance floor right now. Okay. Slime on stage, D to the M. I want to see everybody on the dance floor right now. Come on, push them up, everybody on the dance floor right now. Here we go, one time. Yes, sir. 1, 2, 1, 2, get on. Dames en heren, het gaat gebeuren.
Good evening, ladies and gentlemen. I'm pleased to welcome you to this Vodafone Live launch party this evening, and I'd like to thank you for a wonderful year. Thank you very much. Quero ver tu remexer nas flegas, forte que só raia. Quero ver tu remexer nas flegas, forte que só raia. Quero ver tu remexer nas flegas, forte que só raia. Quero ver tu remexer nas flegas, forte que só raia. Quero ver tu Dames en heren, het gaat gebeuren. Nou, het grote moment suprême is daar. Come on! Put those hands up in the air! We're gonna party right here! Come on! We're gonna bring you back, bring you some hip hop! Come on! Check it out! Slim Shady! Who? Slim Shady! You don't stop the rock to the bang bang boogie. Say up jump the boogie, bring up the boogie to bang.